Zo'n peerweken giet de ene naar de andere BM om in het Alverveld, onder andere van de bos van Beestersweeg. Een gebied dat aan het begin van de vorige eeuw nog voor een groot part uit heide bestie. Maar om het skiep de groen al jaren net meer bewaaid is er een soort verloren. Door de jaren heen is het vooral mijn opslag, zeg maar. Dus het is heel bord verbosken. Daardoor is de heide heel bord versnipperen. En we beginnen wel van nu dat er zeg maar, nog heel precies in de bomen aanwezig is. En we denken dat het zeg maar, terug de maatregelen die we nemen vrij vlot weer waarom komen kan. Het zal wel een periode nodig hebben van het oude heidelandschap waar heel in orde steert waarom is. Maar als dat zo vier is, dan zullen een soort bedriegen beesten en plantensoorten ervan profiteren. Dat zijn de verschillende heidesoorten die hier voorkomen in het gebied. Kraaiheide, struikheide en dopheide. Maar we plaggen een deel van de bodem van het bos. En dan komt als eerste is dat waarschijnlijk de zonnedauw die er weer omkomt. Dat is een echte pioniersoort. Tussen die heide en vooral op weerteplakken zoals wij weer kennen, dan kan ik het klokjesgentiaan weer omkomen. Die het waardplant is voor het gentiaanblauwtje, een blauw vlinderke wat in dit soort terreinen voorkomt. We zien hier een broeihoop. Dat is een hoop organisch materiaal. Het zijn vooral snippers, houtsnippers. Dat organisch materiaal dat begint te broeien. En dat doen we specifiek voor de rengslang. De rengslang die breedt zijn aaien net zelf uit, maar die leidt ze in zijn broeihoop. En door de warmte van het organisch materiaal wat erin ontstaat, worden die aaien uitbreid. En die ben al hier iepen, bast en de lietse slankjes ben eruit komen. Maar ja, hier is een hele hoop. Dat ben al hier aaien van de rengslang. Verleden jaar hebben we hier zo'n 100 aaien ingevoerd. Goed voor best een plant dus, de aanpassingen in het Alverveld. Maar de aanpassingen binnen ook ingreven en worden daarom terug landschapbeheer op informatieboorden uitlijn voor de beziekers. Want nota binnen nog geen negatieve reacties binnenkwamen. We gaan het zelf mee gaan praten, maar je weer een mevrouw uit Drachten, die het al aardig op leeftijd wie die hier als jong vrouw nog gewoon op hier op mijn heide. En die heel wezen mij dat dit weer hersteld wordt.